We gaan zo meteen een discussie die eigenlijk al tientallen jaren loopt binnen de Partij van de Arbeid, binnen GroenLinks, binnen de FNV, over basisbanen, over basisinkomen, over andere regelingen. En wat moeten we daarmee? Er moeten keuzes gemaakt worden. Daar gaan we een discussie over voeren. Dat doen we met een aantal mensen die daar eigenlijk heel erg gespecialiseerd in zijn, mag ik wel zeggen. Daarna krijgen we het FNV, en met name in de vorm van Kitty, onze zeer strijdvaardige vicevoorzitter van de FNV. En ik wil graag nu drie mensen naar voren doen. Twee kent u al, dat is Joost Lomp en dat is Richard Moti. En ik wil ook naar voren vragen Reijer Brons, en die zal ik even introduceren. Reijer is inderdaad, kent u waarschijnlijk van de Vereniging Basisinkomen, doet hij onder de website. En tot mijn grote genoegen hebben we deze keer ook een ingenieur aan boord. Ik voel me altijd heel erg eenzaam. Hè? En die ook nog uit de ICT komt en uit de systeemtheorie. Dus we hebben ook een systeemdenker aan boord, dus past u op. En we gaan inderdaad een discussie voeren onder leiding van Julia. Julia, even herintroduceren, is de fractievoorzitter van GroenLinks in Utrecht. En die zit ook heel erg goed in deze materie, zo kan ik weer herkennen. En we gaan naar de discussie, dus ik vraag de drie heren naar voren te komen op het podium. Nou, Julia, de floor is yours. Even kijken of die... Doet de microfoon het? Ja, ik geloof het wel. Nou, fijn dat jullie allemaal terug zijn zo na de lunch. En jullie hebben ongetwijfeld bij de lunch al uitgebreid gesproken over alle inspiratie van vanochtend. Maar we willen natuurlijk vanmiddag weglopen met het idee, dit gaan we morgen anders doen en zo ziet de wereld er over 50 jaar uit wat ons betreft. En welke veranderingen zijn daar nou voor nodig? En gelukkig hebben we hier een paar mensen op het podium die daar ideeën bij hebben. En daar gaan we het over hebben. We gaan eerst wat vragen hier op het podium doen en daarna is er ook ruimte voor vragen vanuit de zaal. En dan hebben we gelukkig Kitty die het afsluit. En ik begin maar eventjes aan deze kant, want Reijer, jij bent nog niet op het podium geweest. Dus misschien kun jij heel kort zeggen, waarom is basisinkomen nou volgens jou de oplossing waar we op in moeten zetten? Basisinkomen is, heb ik in mijn boek gezegd, een ongekend alternatief. Dat bleek vanmorgen ook weer. Tot de laatste 5 minuten van vanochtend viel het woord helemaal niet. Ongekend heeft twee betekenissen. Het is onbekend, dus onbemind. Maar het is ook ongekend omdat het te weinig bekend is wat het allemaal betekent en hoeveel je ermee zou kunnen bereiken. Basisinkomen heeft 4 belangrijke kenmerken. Het is voor ieder individu. Het vereist geen toets op inkomen of vermogen. Er is geen plicht voor een tegenprestatie. En het is hoog genoeg om van te leven. Op dat laatste kom ik nog wel terug. Voor mij zijn er 5 belangrijke effecten die je met basisinkomen kan bereiken. Anderen hebben daar misschien andere doelen bij, want het is een instrument. En instrumenten kun je voor meerdere doelen gebruiken en als je wilt ook misbruiken. Die 5 effecten voor basisinkomen die ik belangrijk vind, zijn in de eerste plaats veel meer bestaanszekerheid voor iedereen. In de tweede plaats minder armoede en minder armoedeval. In de derde plaats meer keuzevrijheid. Mensen zijn zelfstandiger en kunnen zich meer permitteren. De vierde is meer bureaucratie en minder controle. Zei ik meer bureaucratie? Dat is andersom. Goed, dat begrijpt iedereen wel. En tenslotte kun je de arbeidsmarkt veel soepeler organiseren. Nog even over dat de voorwaarden van hoog genoeg. Als je op dit moment zou denken aan invoering van een basisinkomen wat voor ieder individu hoog genoeg is, dan vraagt dat een torenhoge rekening. Je zou dat kunnen ondervangen met een idee wat in januari 2 keer tevoorschijn is gekomen. 1 keer bij een stel Groningse onderzoekers die een rapport hebben geschreven waarin het zogenaamde universalisme weer gepropageerd wordt. Het zijn dus breed geldende algemene regelingen.
En dat zou je dan tot op een zeker niveau moeten doen en combineren met maatwerk. En als je nou een heel simpele vorm van maatwerk bedenkt, dan hou je gewoon de kop op de bestaande regelingen boven het wat lagere basisinkomen gewoon in stand. Nou, en dat geheel toevallig is in januari ook zoiets gepropageerd op een conferentie van GroenLinks en de PvdA door Alexander de Roo. Onder de naam bestaansinkomen, later veranderd in schriftelijke stukken in bestaansgeld. Een bestaansgeld, wat je goed kan financieren door de toeslagen en de heffingskortingen te laten vervallen. Een klein beetje de belasting te verhogen en de kop op de uitkeringen hou je in stand of die ga je verbeteren. Want er valt natuurlijk van alles te verbeteren om niet alleen bij het basisinkomen zelf, maar ook bij de uitkeringen, de regelingen minder op wantrouwen en meer op vertrouwen te baseren. Ja, dat is zeker een mooie introductie en het laat volgens mij precies zien waarvan jij zegt, dit is belangrijk, er is meer bestaanszekerheid nodig, we moeten meer vanuit vertrouwen werken en minder bureaucratie, dat zijn belangrijke principes hierin. Nou zijn er ook andere oplossingen die hier op het podium worden aangedragen. Dus ik ga even naar Richard, want die zegt, nou nee, geen basisinkomen. We moeten juist kijken naar die basisbaan. En waarschijnlijk voldoen die voor een deel ook aan deze criteria. Kun jij kort iets zeggen over de basisbaan en misschien ook de concrete voorbeelden die er in het land zijn? Ja, allereerst, het verhaal springt me heel erg aan, hè, wat je er allemaal mee bereikt. En ik ben daar zeker ook een groot voorstander van. Alleen ik ben een nog grotere voorstander van basisbanen, omdat ik denk dat je daar nog meer mee bereikt. Omdat naast alle voordelen die net geschetst zijn, is werk meer dan geld verdienen, zeg ik altijd. Werk zorgt er ook voor dat je weer kan meedoen, dat je eigen waarde krijgt, dat je zelf kan ontwikkelen, jezelf kan ontplooien. Iedereen leert elke dag op het werk wel iets, soms heb je dat niet door, maar iedereen leert elke dag wel weer iets op zijn werk. Je doet weer mee, sociale contacten, en zo kan ik nog wel heel lang doorgaan over de waarde van werk. En dat vind ik ook, een van de redenen waarom ik van de Partij van de Arbeid ook ben, belangrijk om dat echt te benadrukken. Werk is heel belangrijk voor mensen. En dat hoeft niet per se betaald werk altijd te zijn, zeg ik ook. Ook onbetaald werk, vrijwilligerswerk, heeft dezelfde waarde in zichzelf. Alleen we zien wel dat helaas heel veel mensen, en dan pak ik even het Rotterdamse voorbeeld, ruim 30.000 mensen in de bijstand. Ongeveer de helft van de mensen die in Rotterdam in de bijstand zit, zit gemiddeld genomen meer dan 10 jaar in de bijstand. En die willen heel graag werken, maar die krijgen niet de kans inderdaad om te werken. Want ze zijn vaak, hè, bijvoorbeeld iets ouder, als je ouder bent dan 50, 55, dan kun je wel 1000 brieven sturen, niemand die je uitnodigt. Dus die willen werken, maar krijgen gewoon niet de kans om te werken. En ik vind dat zij ook de kans moeten krijgen om te werken. Dat ze ook gewoon de kans moeten krijgen om hun eigen geld te verdienen als dat willen, maar ook om hun inkomen te verbeteren. Want rondkomen van een bijstandsuitkering in Nederland is echt geen pretje. Het is, je hebt vaak maar 50 euro per week nodig over om je boodschappen, openbaar vervoer en kleding te betalen. En dan is werk toch een manier om je inkomen te verbeteren en al die andere voordelen die er zijn. En het kan ook, want er zijn in onze samenleving genoeg taken en werkzaamheden die heel nuttig voor ons zijn. En er zijn 2 steden, Groningen, Rotterdam en nog een paar wel, die daar ook echt serieus experimenten op hebben gedaan. Bij Rotterdam de wijkbasisbanen, zoals ze dat noemen. Groningen noemen ze dat de gewone basisbanen. Waarin we gewoon voor mensen die al heel lang in de bijstand zitten, heel laag inkomen hebben gehad, gewoon een baan creëren met maatschappelijke nuttige activiteiten. Groningen ben je gewoon ondersteunen bij een voetbalvereniging, een sportvereniging. In Rotterdam help je bij een wijkteam om mensen te helpen met de formulieren in te vullen. Of het opzetten van een boodschappenhulp voor oudere bewoners in de wijk. Hele nuttige maatschappelijke taken die de samenleving heel veel besparen, omdat die taken dan worden opgepakt. Voor maar heel weinig geld. Want die uitkering waren we sowieso al kwijt. Je doet er een kleine plus bovenop om sowieso minimumloon natuurlijk te halen. Het liefst cao-loon als er een cao is. En dat is maar een heel klein verschil. En daarmee maak je wel het leven van een individu een stuk beter. Want die verdient zijn eigen geld, krijgt die eigen waarde, die trots, die sociale contacten, die ontplooiing. Maar je zorgt er ook voor dat in een samenleving heel veel nuttige taken die normaal gesproken bleven liggen, ook worden opgepakt. Dus het is voor in Rotterdam de wijkbasisbanen had het ook een enorm positief effect in zo'n wijk, dat er weer heel veel dingen werden gedaan die anders niet werden gedaan. Ja, dankjewel. Ik heb gelijk 100 vragen hierbij. Want ik vermoed dat als je dat Reijer zou zeggen, ja, maar als je basisinkomen invoert, dan zorgt dat ook voor dat mensen die taken gaan doen, want ze houden juist meer tijd over, want ze gaan geen ander werk doen. Dus heb je het gevoel dat het tegenover elkaar staat, of zijn het 2 verschillende ideeën die naast elkaar kunnen bestaan?
Waar zou jij voor hoe zie je dat? Je hebt gelijk, als je de basisbanen invoert, dan stuur je meer op wat mensen dan gaan doen. Want je creëert ergens basisbanen. Je creëert het of bij een sportvereniging, of je creëert het in een wijkcentrum, of je creëert het een speeltuinvereniging, waar dan ook. Dus je stuurt meer op de taken waarvan je vindt, ik zou graag willen dat die worden uitgevoerd. Vind ik overigens niet erg, dat doen we voortdurend als overheid. We creëren banen voor de politie, voor de zorg, voor het onderwijs, omdat we vinden dat daar taken moeten worden uitgevoerd voor de veiligheid, het lesgeven van onze kinderen en als we ziek zijn. En dat doe je dan hier ook, met die basisbanen. Dus je stuurt inderdaad meer. Het is minder libertair, dat mensen zelf kunnen bepalen wat ze gaan doen, want het inkomen is toch is er toch. Dus dat is denk ik wel een verschil. Maar het belangrijkste vind ik vooral dat je de kans op werk gewoon openstelt. Want een basisinkomen zorgt niet per se dat de kans op werk er komt. Het kan zeker. Ja, het kan wel. Ik zie al de discussie. We komen zo bij de zaal, maar ik zie ook even een reactie van Reijer hierop. Ja, ik sprak net over het verschil tussen universele en maatwerkregelingen. Basisinkomen is echt een universele regeling. Die moet je breed uitgelden en voor iedereen. Niet alleen voor degene die wil werken, maar ook voor degene die absoluut niet kan werken. En ook voor kinderen en voor ouderen enzovoort. Dus dat is een universele regeling. Dat sluit niet uit dat je maatwerk nodig kunt hebben voor van alles. Een meervoudige gehandicapte die heeft echt niet genoeg aan een laag basisinkomen. Mensen met schuldenproblematiek worden flink geholpen met basisinkomen doordat er een perspectief is, maar hebben wellicht ook andere hulp nodig omdat ze er anders niet uitkomen. Er is ook niets op tegen om banen te creëren, burgerbanen of basisbanen voor mensen die lastig in een reguliere baan kunnen komen, maar wel aan de slag zouden willen. Maar de basisbaan, die past daar dus inderdaad wel bij. Maar hij kan nooit universeel zijn. Je kunt nooit heel Nederland aan een basisbaan helpen. Dat blijft voor een paar mensen. De PvdA had 2 jaar geleden in zijn verkiezingsprogramma staan dat er 100.000 basisbanen zouden moeten komen. Nou, dat is een enorme klus om dat voor elkaar te krijgen. Want ik las dat ze in Groningen 250 mensen of zo aan de slag hebben in een basisbaan. Dus dat helpt een heleboel mensen, maar relatief gezien maar een paar. En dat helpt het flink. Maar het is niet genoeg om ons hele sociale stelsel flink op de schop te zetten. En daar helpt een basisinkomen wel voor. Oké, dus jij zegt eigenlijk en-en. Jij zegt nee, die basisbaan is wel nodig. Voor welke groep, zeg jij, daarvoor zou je dit moeten creëren? Nee, de basisbanen zijn geen vervanging van ons sociaal zekerheidsstelsel. Dat voorop. Dus mensen die niet kunnen werken omdat ze arbeidsongeschikt zijn of andere redenen kunnen er ook zijn. Daar is niet de basisbaan voor bedoeld. Dus het is naast ons sociaal zekerheidsstelsel voor mensen die wel heel graag willen werken, maar gewoon de kans niet krijgen van ons, van onze arbeidsmarkt. En dat zijn er dus nogmaals heel veel helaas. En die mensen zou je ook het recht op werk moeten gunnen als ze dat willen. En dat doe je met basisbanen. Die 100.000 banen overigens allemaal doorgerekend in het PvdA-programma. Heel betaalbaar en ook mogelijk. De experimenten in Groningen en Rotterdam laten dat ook zien. Dat het mogelijk is zonder echt heel veel extra geld die ervoor nodig is. Want die uitkering die je anders kwijt als dat geld kun je gebruiken. Dat is een beetje hetzelfde principe natuurlijk wat ook in de financiële doorrekening van het basisinkomen zijn. De geld dat je al uitgeeft geef je op een heralloceer je, dus dat maakt niet uit. Maar wat mij om gaat is vooral met die basisbanen, dat je dus mensen het recht geeft om weer te kunnen werken. Die willen werken, kunnen werken. En ook gewoon iets maatschappelijk nuttigs doen. En zoals ik al zei, ik heb mensen ontmoet in Rotterdam bij dat experiment, die al heel lang zich helemaal suf solliciteerden en nooit de kans kregen. En dat doet wat met je als mens, je wordt er heel klein van. Je eigenwaarde krijgt echt een flinke deuk als je keer op keer maar wordt afgewezen op die arbeidsmarkt, die weer aan de slag konden. Die echt weer helemaal opleefden. En niet alleen maar zij, maar ook hun gezin. Dat zij dan tegen mij zeggen, ja, mijn kinderen zijn weer trots op mij. Omdat ze zien dat mama of papa weer 's ochtends ook het lunchtrommeltje voor zichzelf inpakt. Omdat die ook naar werk gaat. En die waarde van werk, zeg maar, die zouden iedereen moeten gunnen. Ja, helder. Nou, dit zijn al 2 concrete oplossingen. Maar ik ga nog even naar de buurman, want die zegt eigenlijk, Ga jij nog een stapje verder terug en jij zegt er moet gewoon überhaupt voldoende aandacht zijn voor bestaanszekerheid. Dus er moet een nieuwe wet daarop komen.
Kun je iets toelichten? Want jij vertelde net al in je verhaal ook wat over wat er allemaal mis is met de participatiewet. Ik vermoed dat dat door veel mensen hier gedeeld wordt in de zaal. Waarom zeg jij, ik pleit ook voor een nieuwe wet op die bestaanszekerheid? En misschien heb je dan ook wel gelijk ideeën wat er met de ideeën van de twee buurmannen gedaan moet worden daarin. Ja, volgens mij zit het probleem, dat zit aan de inkomenskant. Participatiewet is gewoon structureel te weinig inkomen om een fatsoenlijk bestaan op te hebben. De onderkant van het loongebouw is gewoon voor veel mensen te laag om een normaal leven van te leiden. En dat is gewoon dat is in de kern gewoon het probleem van armoede. Hè? En daar hebben we allerlei compensaties, een toeslagensysteem, allerlei regelingen. En mensen kunnen gebruik maken van 25 regelingen om een fatsoenlijk bestaan bij elkaar te harken. Dat werkt gewoon niet. Het gaat ook gepaard met enorme uitvoeringskosten. Dus als je alles af zou schaffen, alle toeslagen, alle gemeentelijk minimabeleid, heffingskortingen, en je zou alle mensen een aanvulling geven tot op een niveau waar tot bestaanszekerheid, dat zou een veel simpeler systeem zijn. En dat zou ik begrijp dat er mensen groot fan zijn van die term basisinkomen. Of dat nu strategisch ook zo handig is, dat vraag ik me wel eens af. We gaan roep snel de term en daarna gaan we even terug hier en dan gaan we naar de zaal. Onvoorwaardelijk basisaandeel levensonderhoud. Dat is wel lang. Maar het is wel mooi om verder te kijken. Maar zeg jij eigenlijk, ik wil graag een wet op bestaanszekerheid en we moeten het geen basisinkomen noemen, maar dat is wel het principe waar ik voor sta? Of zeg je nee, ja, er zit ook nog wel een fundamenteel verschil daarmee? Nou, het idee van basisinkomen, dat stoelt toch een beetje op het idee dat grote groepen in de samenleving maar je geeft dat basisinkomen aan de groep die hem nodig heeft. Dat is mijn oproep. Schaf een hele andere boel van die compensaties af. Wat ik vanmorgen ook al zei, 1 euro investeren in armoedebestrijding, dat levert 2 euro op. Als ik een huisarts in Coevorden spreek, die zegt, Joop, 60% van de mensen die ik zie in mijn praktijk, die komen met sociale problematiek, die voornamelijk samenhangt met armoede en levensomstandigheden, die hebben helemaal geen medisch probleem. Dus ik denk dat we enorme kosten zouden kunnen besparen als we mensen gewoon een fatsoenlijke basis zouden geven. Hè? En Niebuhr zegt dat gezinnen in Nederland die op het minimum leven, die komen structureel 300 euro in de maand tekort. Dus die zitten in voortdurende, die zijn niet bezig met hun gezondheid over 10 of 15 jaar. Die zijn bezig met hoe ze vanavond weer eten op tafel krijgen. En daar moeten we vanaf. Ja, mensen moeten gewoon niet moeten overleven, maar gewoon kunnen leven. Ik ben daar wel naar op zoek, want is er dan een nieuwe wet nodig? Of moeten we dan zeggen, nou die participatiewet, daar moeten nog een paar goede wijzigingen in. We verhogen de bijstand en dan zijn we er. Of zeg je, nee, dat is niet genoeg, er is nog iets anders daarin nodig. Ja, je bent een fundamentele stelselwijziging nodig. Uithuilen en opnieuw beginnen met de sociale zekerheid. Dus we gaan, het hele systeem moet anders. Ik ben wel benieuwd, want we hebben hier een hele zaal en ik merk al dat dit veel losmaakt. Wellicht kunnen mensen eerst even een hand omhoog doen. Wie zegt, nou, ik vind sowieso dat we meer moeten doen op bestaanszekerheid. Dat hoopte ik al. Want ik dacht, we zitten hier toch bij de foute partij, gelukkig. En wie zegt dan, nou, het is wel nodig dat we dan gaan werken aan dat basisinkomen. Basisinkomen, wie is daarvoor? Oké, nou, dat is ongeveer de helft, hè? En wie zegt, de basisbaan, daar moeten we juist mee aan de slag? Ook. Mag ook allebei, hè? Dus, het ligt mooi verdeeld, dus ik denk dat er ook wel wat vragen zijn voor de sprekers. De vraag is wel, formuleer het ook echt als een vraag. En dan kijk ik even wie er wat wil vragen. Die mevrouw daar in ieder geval bij de bar. Kijk even naar Bert of die daar naartoe wil. Ik hou vast vragen. Wel dichtbij. Oh, dichtbij? Ja. Ja, dichtbij? Dit is dichtbij genoeg, denk ik. Die meneer in het midden, u heeft zelf ook een baan.
En u werkt als wethouder, begreep ik? Was wethouder. Was wethouder. Ja. En heeft u zelf wel eens in de bijstand gezeten? Nee, gelukkig niet, zeg ik daarbij, want ik weet dat het geen pretje is. Daarom? Ik ben wel opgegroeid toen mijn moeder in de bijstand zat. Ja, maar dan weet u ook hoe moeilijk dat het is om aan een baan te komen. En als je dan kijkt naar de participatiewet, is een van de grootste obstakels is de dwingendheid en het systeem wat op je rust, waardoor je dus 4-5 mensen in leven houdt met een salaris tussen de 3.000 en 4.000 euro in de maand, om jou te duwen en te trekken in de goede richting. En hoe ziet u dat dan voor zich als basisbaan? Want tot nu toe proberen ze dat ook, maar krijgen ze het niet voor elkaar voor de hogergeschoolden zoals ik? Dan snap ik uw vraag niet helemaal. Volgens mij is de vraag, de basisbanen die gecreëerd worden, die zijn er voor een bepaalde groep, toe, maar dat past niet bij iedereen. Tot nu toe zijn basisbanen banen waar niemand op wil werken. Ja. En daar worden dan mensen met veel duwen en trekken op te werk gesteld. En dan is het geen basisbaan, maar een tewerkstelling. Ja, nu snap ik uw vraag. Allereerst vind ik het belangrijk, kijk, mensen dwingen om werk te doen, werkt niet. Dat heb ik geleerd van mijn voorganger, van Leefbaar Rotterdam wethouder, die heel erg repressief was. En die dwong mensen om verplicht papier te prikken met een hesje aan de kant van de weg. En dat soort dingen deed hij allemaal. En wat je ziet is, je creëert gewoon draaideurwerkloosheid. Want mensen die werk moeten doen wat ze niet leuk vinden en soms ook helemaal niet kunnen, wat helemaal niet bij hen past, die zijn binnen de kortste keren weer terug in de uitkering. Want of die werkgever vindt zo iemand niet goed, of ze vinden het zelf niet leuk, en dan wordt het contract niet verlengd of volgt ontslag of iets dergelijks. Dus mensen dwingen werk te doen, daar heb ik nooit in geloofd. Dus je moet het altijd doen op basis van wat mensen zelf willen en kunnen en leuk vinden. En zo werkte het ook dat in Rotterdam met dat experiment met wijkbasisbanen is ook zo gewerkt. Mensen moesten zelf aangeven of ze het wel of niet willen en of het bij hun past. En dat volgde gewoon op een sollicitatieproces. En als mensen dan konden daarvoor beoordeling. Het was wel alleen geselecteerd voor een bepaalde groep. Hè, dus echt voor langdurige werkzoekenden was het voor bedoeld. Dus niet iedereen kon erop solliciteren, maar je moet er gewoon op solliciteren. Dat was dit experiment. U adresseert een ander probleem, inderdaad, en dat is er nog steeds. Want die wijkbaasbanen waren inderdaad niet voor iedereen aantrekkelijk. Dat klopt. Het was veel werkzaamheden die voorheen ook door, we kennen allemaal het fenomeen melkertbanen of ID-banen. Eigenlijk was wat wij deden in Rotterdam was gewoon een voortgang daarvan. Ik had het liefst ook gewoon melkertbanen willen noemen, maar dan wordt het weer zo politiek beladen. Want heel veel mensen zijn daar tegen op een of andere manier. Ik niet. Ik was daar een groot voorstander van. En vandaar dat we het met een andere etiket gewoon weer opnieuw hebben geprobeerd. Maar die waren inderdaad niet voor iedereen even aantrekkelijk. Dat klopt. En het punt wat u schetst. Ja, je bent hoog opgeleid en werkloos. Kun je een passende baan krijgen? Ja, daar zijn die basisbanen niet de oplossing voor. Daar ben ik met u eens. Wij hadden basisbanen gemaakt van gewoon maatschappelijke nuttige taken in de wijk. Die gewoon blijven liggen. En daar hebben we gewoon een baan van gemaakt. En dat waren inderdaad wel banen die, zo'n beetje zoals de melkertbanen. Dat waren speeltuinbeheerders, mensen die bij een sportvereniging helpen. Mensen die formulierenbrigades werken om buurtgenoten te helpen door de papierstroom, et cetera. Dus ja, vrij toegankelijke banen. Je hoeft er geen hoge opleiding voor te hebben gehad. Geen opleiding zelfs. Hè. Dus dat is voor heel veel mensen daardoor toegankelijk. Want dat is een probleem in Rotterdam bij de groep die heel langdurig in de bijstand zit. Ongeveer 85% heeft helaas geen diploma's. Of VMBO als hoogstgenote opleiding. Dus als je daar hele ingewikkelde functies van maakt, ja, dan sluit je hun uit. En juist voor de groep voor wie we het bedoeld hadden. Hè. Dus we hebben er heel bewust ook toen voor gekozen om banen te creëren waar in principe weinig startkwalificatie voor nodig is. Dank u wel. We gaan even door naar een andere vraag, want er zijn meer vragen in de zaal. Ja. En het is wel fijn als meerdere mensen aan bod komen, maar misschien kunt u straks aan het einde nog wel een vraag stellen. We gaan naar die mevrouw daar. Hallo. We blijven hier nu weer hangen in de bestaande, de oudere definities van werk en werkloos. En dat is nou juist het mooie punt van het basisinkomen. Dan heb je een basis om van te leven. En dan ben je dus niet zozeer werkloos als wel activiteitloos. Ja? En je zult zien dat een heleboel mensen die niet weer de sorus hebben van dagelijks moeten overleven en hele ingewikkelde, aan ingewikkelde normen moeten voldoen om een hele lage uitkering te behouden, dat die, verreweg de meesten, zullen niet activiteitloos blijven.
In de experimenten die tot dusver zijn gehouden met basisinkomen zie je dat mensen makkelijker een eigen bedrijfje beginnen. Want ze hoeven niet wakker te liggen van kan ik de huur en de gas en licht betalen. Je ziet dat mensen hun kinderen langer naar school sturen. Dat ze gewoon ook minder stress hebben en daardoor ook minder ongezond leven. En dat zijn allemaal winst. En daarbovenop kun je natuurlijk prima zeggen, laten we mensen die een steuntje in de rug nodig hebben om een baan of een activiteit of iets te vinden die bij ze past, laten we die vooral helpen. Hè? Maar het idee van werkloos en dat hele circus daaromheen, laten we daar nou alsjeblieft mee ophouden. Dank u wel. We koppelen de twee dingen aan opmerking. Elkaar. Er is daar nog een vraag achter bij de bar. Oh, daar ook. Ja. Frans Vrijmoets ben ik. Ik zit bij de netwerkgroep Basiszekerheid van de PvdA. En we zijn bezig met een initiatief, dat noemen wij Burgerbaan. En dat houdt eigenlijk in dat wij als overheid, dat we zeggen de overheid zou banen moeten scheppen. Waarbij zij zegt, burgers mogen die banen zelf invullen binnen bepaalde criteria. Het moet nuttig en zinvol werk zijn bij een algemeen nutbeoogde instelling of het sociaal belangbehartigende instelling. En op het moment dat ze aan die criteria voldoen, dan betalen wij gewoon het minimumloon en stellen we hen in staat om dat werk te doen. En dan kun je dus, want de vraag is dus steeds, hoe kun je passend werk creëren voor burgers? Dat kun je niet creëren door te zeggen, we gaan steeds vacatures creëren die we invullen van tevoren en dan moet je maar zien dat het past. Maar dan gaan we naar de burger toe. We zeggen, wij stellen alleen algemene criteria, het moet goed zijn voor de samenleving. En ga jij maar op zoek naar ANBI of een SBI en zoek iets wat bij jou past en dan kan het. We denken nu in eerste instantie aan vrijwilligerswerk, maar dat zou je later kunnen extrapoleren. Maar we hebben meer dan 100.000 ANBI's en SBBI's die in staat zijn om burgers heel goed te helpen om iets te vinden wat past bij hun levenssituatie. Dank u wel. Dat is een invulling eigenlijk van het verhaal, hè? Zoals het zou kunnen. Dat is mooi. Ik ben ook benieuwd of er mensen zijn in de zaal die nog vragen hebben. Dus u heeft veel ideeën, dus dat is fijn. Oh kijk, achter de bar staat iemand, Bert. Dichterbij spreken. Pak hem maar even. Ja. Ik heb een vraag. Ik werk voor een vrijwilligersorganisatie. En toen de participatiewet mij wel heel hard te pakken NAM heeft UWV geregeld dat ik een vergoeding kreeg voor het werk wat ik doe. En op papier is dat een reiskostenvergoeding, want het probleem van de organisatie is dat zij scheve ogen krijgen op het moment dat ze mij wel een vergoeding geven voor mijn werk en collega's niet. Maar die organisatie heeft daar het geld niet voor. En dat blijft natuurlijk toch een probleem. Je kunt wel fijn willen dat iedereen een vergoeding krijgt voor werk wat gedaan wordt, relevant werk dat gedaan wordt. Maar dat geld hebben gemeentes niet, dat geld hebben organisaties niet. Waar komt het dan vandaan? Waar komt het geld vandaan? Even kijken. Nou, er zitten twee oud-wethouders. Ik kijk even naar. Kijk eerst naar links en dan. Maar dat is wel een van de problemen van die van participatiebanen, baanafspraak. Je creëert werk aan de onderkant van de samenleving en ook van het loongebouw. Daar los je het armoedeprobleem niet meer op. Je lost het participatieprobleem wel op, maar het armoedeprobleem niet, is mijn overtuiging. Nee, dat klopt. Wat hiernaast wordt gezegd, hè, want het zijn veelal banen aan de onderkant van de arbeidsmarkt. Dus het armoedeprobleem, daar los je gewoon op door de lonen te verhogen. €14, nou inmiddels zou het 15, 16 moeten zijn volgens mij. Dat zou een oplossing zijn voor dat probleem. En als je er uitkering aan koppelt, los je ook daar weer een deel van de problemen op. Dus je hebt helemaal gelijk, Joop. Het creëren van een basisbaan helpt mensen niet direct uit de armoede. Wat ik wel heb gezien, ook uit het experiment. Kijk, het ging veel om mensen die gewoon geen kans kregen op de arbeidsmarkt. En die kregen met die basisbaan wel een kans op die arbeidsmarkt. En wat we ook hebben gezien is dat doordat ze die kans hebben gekregen, opbloeiden, opleefden, zichzelf ontwikkelden en ontplooien. En een paar van die mensen zijn gewoon ook doorgegroeid in het bedrijf. Binnen een welzijnsinstelling waar ze dan een basisbaan hadden gecreëerd op verzoek van de gemeente, zijn ze nu gewoon doorgegroeid. En dan creëer je wel de stap uit armoede. Want dan kom je in een betere schaal terecht met een beter salaris. Dus wat ik zie, wat ik ook hieruit leerde, is wij hebben in onze samenleving te veel mensen afgeschreven. En die hebben we dan in de bijstand. Laten we die gewoon maar links liggen. Zonder dat we er echt aandacht aan geven. En we vinden het blijkbaar ook prima dat iemand 11 jaar daar in die bijstand zit, heel graag wil werken, maar gewoon niet de kans krijgt om te werken. Want we doen daar gewoon niks mee, eigenlijk. Of veel te weinig mee.
En mijn angst is, als we dat zo door blijven doen, dan zitten die mensen niet 11 jaar in de bijstand, maar 21 jaar in de bijstand, tot en met een AOW-leeftijd. En dat moeten we doorbreken. Hè. Die mensen willen werken, gunsten de kans om te werken. En dan zie je ook dat gewoon een deel, niet iedereen, hè, voor sommigen is dat ook dan het eindpunt, zo'n baasbaar, maar sommigen die groeien gewoon door. En die les heb ik overigens, die is niet nieuw, die hebben we ook gewoon geleerd uit de melkertbanen, waarvan iedereen zei, iedereen blijft hangen, dat is gewoon niet waar. Een groot deel van de melkertbanen stroomde gewoon door naar reguliere banen en hebben gewoon een betere inkomen uiteindelijk gekregen dan als ze in die uitkering waren blijven hangen. Dank jullie wel. Er is nog plaats voor één. We doen nog één laatste vraag en dan gaan we... Ik heb nog geen antwoord gehad. Waar komt het geld vandaan? Kijk, wij hebben ons experiment in Rotterdam toen... Overigens is het experiment helaas geëindigd, hè, want de PvdA zit niet meer in het college. En wat doen rechtse partijen? Is natuurlijk gelijk alle dingen die wij bedacht hebben weer soms terugdraaien. Lukt niet alles, maar dit punt is stopgezet. Wij hebben laten zien dat je die basisbanen... omdat we die uitkering toch al kwijt zouden zijn, maar heel klein beetje extra geld nodig hadden om daar gewoon een minimaal minimumloon voor te betalen. En in sommige gevallen hebben we ook cao-loon toegepast, omdat die wijkbasisbaan bij een bedrijf kwam waar een cao gold en dan moet je de cao toepassen. En dan hebben we daar gewoon een cao-loon bij gelegd. En dat was maar een heel marginaal bedrag. Alleen wat we ook hebben gezien, want we hebben dat geld dus wat wij van het Rijk krijgen voor uitkeringen daarvoor gebruikt, en dat hoeft er maar een klein stukje bij te leggen. Wat we ook zien is... dat de huidige systemen, misschien word ik dan een beetje te technisch, het geld wat gemeentes voor uitkeringen krijgen, als je heel veel mensen aan het werk helpt, dan krijg je het jaar daarna krijg je minder geld van het Rijk voor die uitkeringen, omdat je dan minder mensen in de uitkering hebt. En wij hadden dus met dit systeem mensen uit de uitkering geholpen en kregen het jaar erop dus minder geld van het Rijk, waardoor we die banen eigenlijk toen een tweede jaar volledig uit eigen zak moesten betalen. En dan is het op grote schaal niet meer betaalbaar voor gemeentes. Dus op kleine schaal lukt het ons nog wel met een experiment, maar op grote schaal niet. En daarom zou je het systeem ook landelijk moeten veranderen. Hè. Op het moment dat gemeentes met dit soort constructies mensen uit de uitkering aan het werk helpen, dan zou je dat geld het jaar erop niet van die gemeentes moeten afpakken. Die zou je gewoon bij de gemeentes moeten laten liggen. Ja, dus en dan is het betaalbaar. Dus er moet eigenlijk een prikkel zijn... We kunnen nog eentje doen. Ja. Nou. Ja, voor ik deze mevrouw het woord geef... We zijn morgen allemaal ambassadeur. Ja. Ja. Maar ik denk zelf dat je het systeem van de basisinkomen en basisbaan ook niet zo tegenover elkaar moet zetten. Dus het is niet een in tegenstrijd met elkaar. Dat vind ik wel. Dat vind ik dus wel. Ik vind wel dat een basisinkomen alleen, in mijn beleving, levert niet op dat mensen ook... mevrouw gaf aan van, ja, dan krijgen mensen tijd en ruimte om zelf dingen te ontwikkelen en te doen. Dat gaat voor heel veel mensen geldt dat zeker op. Maar er zijn ook heel veel mensen die nog steeds ook dan nog vastlopen. Wat ik al noem, die mensen die nu al 10, 11 jaar werkloos zijn, die willen heel graag werken. En die doen al heel veel pogingen om te werken, maar ze krijgen die kans gewoon niet. En ik betwijfel wel of bij die groep, waar ik het over heb, in Rotterdam, of die groep dan met een basisinkomen wel aan het werk komt. Ik denk dat de overheid, dat ze dan nog steeds die hulp van de overheid nodig hebben om uiteindelijk aan het werk te kunnen komen. We gaan even naar die mevrouw die heel bescheiden haar hand op stak. Kort mijn aanvulling, welk nieuw idee wij ook gaan ontwikkelen of aanhangen bij de Partij van de Arbeid, het kost allemaal geld. Dat weten we sowieso. En het geld moet van de overheid komen, die heeft belasting. Dus daar zit volgens mij wel een crux. En ja. Ik sprak met Bram eventjes nog en liet een grafiekje zien, hè, van hoeveel geld, of eigenlijk hoe weinig geld wij aan de overheid uitgeven. En wij hebben als nationale overheid ongeveer 300 miljard euro per jaar nodig om alle dingen te doen. Maar er wordt in dit land 850 miljard euro verdiend, hè, als je naar het bruto nationale product kijkt. Dus daar zit, naar mijn idee, ik zeg het maar hier gewoon hardop, nog een zee van ruimte. Ja. We gaan naar de laatste vraag van deze mevrouw. Laatste vraag. Zeg maar.
Nou ja, mijn vraag is inmiddels een beetje ondergesneeuwd geraakt, maar ik ga hem toch weer stellen. Want ik hoorde beide wethouders vertellen over de basisbanen dat ze het armoedeprobleem niet oplossen. Maar mijn vraag is dan echt nog even duidelijk, wil ik van jullie horen waarom jullie nog niet warm lopen voor het idee van het basisinkomen dan. Want dat heeft wel meer de potentie, vind ik, om het armoedeprobleem op te lossen. Okay. Mooie vraag. Volgens mij zei ik niet dat ik niet warm loop voor het idee van een basisinkomen. Ik loop niet warm voor het idee van een basisinkomen voor iedereen. Ik ben wethouder in Coevorden met een bruto salaris van in de 7000 euro. Wat moet ik met een basisinkomen? Ik zou me de ogen uit de kop schamen. Ik ben direct voor een basisinkomen voor iedereen die dat nodig heeft. Oké, okay. Zijn de bovenkant doen. Kijk, het punt, ik heb in de ochtend wat verteld over opstandigheid en dat ik daar wel van hou. Alleen die opstandigheid kent wel soms grenzen als gemeentebestuurder. Ik had heel graag gewild, zelfstandig, de uitkering te verhogen, want ik vind dat gewoon veel te laag in Nederland. Iedereen die van een uitkering moet rondkomen, zeker langdurig, die kan niet rondkomen. Alle onderzoeken wijzen dat uit en dat moet gewoon omhoog. Ik had heel graag gewild dat ik daar gewoon 200-300 euro bij kan doen. Alleen dat lukt mij niet. He, dus gewoon dat geldje is niet op onze gemeenterekening. Dus dat kun je niet doen. Dus ook al zou ik opstandig willen zijn, dan lukt me dat niet. En dat is een beetje het punt op uw vraag. Van ja, waarvoor zet je niet in op die basisinkomen? Gemeentes hebben gewoon te weinig geld, ook al zouden ze opstandig zijn, om dat te kunnen doen. En er zijn gemeentes die hebben geëxperimenteerd met regelvrije bijstand. He, dat wordt ook wel eens in sommige artikelen als basisinkomen gezien. Nou ja, het zijn verschillende varianten van basisinkomens. Hè. Dus dit wordt ook als een variant gezien, regelvrije bijstand. Je krijgt geld, maar je hoeft niks, geen plicht te doen. Alleen dat is natuurlijk hetzelfde niveau geweest. Hè. Dus dat heeft niet het armoedepunt opgelost. Het heeft alleen opgelost dat je geen sollicitatieplicht meer hebt of andere regels nog moet voldoen. En dat bijverdienen wat makkelijker kon, et cetera. Maar het heeft niet het hoogte van de uitkering verhoogd. Dus ja, die basisinkomen op lokaal niveau zelfstandig invoeren is bijna onmogelijk. In ieder geval niet in een stad waar je 30.000 uitkeringen hebt. Misschien als je in een gemeente woont met 100 uitkeringen, dat het dan misschien wel op de gemeentebegroting gevonden kan worden. Maar de grote aantallen van de grote steden lukt dat echt niet. En dat zei je net ook al, die basisbanen op grote schaal lukt ook niet in een grote gemeente, want dan kom je tegen dat financiële drempel aan. Maar landelijk gezien, en dat zei Bert net, kan dat wel. Als je het geld anders verdeelt, dan kan dat makkelijker. Sterker nog, het hoeft helemaal niet heel veel meer te kosten. Nee, de maatschappelijke baten die leveren uiteindelijk iedereen meer op. Dus daarom zou je er wat mee moeten. Ik geef jou nog een laatste woord, want er is veel gezegd over basisinkomen. En volgens mij heb je veel voorstanders in de zaal. Heb je nog twee zinnen waarom je zegt, dit moet ik nog aanvullen? Even over basisinkomen, wat voor iedereen is in ons idee. Versus de basiszekerheid naar behoefte, wat mijn linkerbuurman zegt. Als je dat doet, dan bouw je dus weer de controle in en de bureaucratie. Dan moet je criteria bedenken waarom en hoeveel. Het is echt veel eenvoudiger om dan een basisinkomen aan iedereen te geven en de belasting iets te verhogen. En als de Belastingdienst dat voor elkaar zou kunnen krijgen, dan zou je het ook nog kunnen regelen via een negatieve inkomstenbelasting of een verzilverbare heffingskorting. Maar het is echt veel simpeler dan nog een toets in te bouwen om te kijken wie er het nodig heeft en wie niet. Dank jullie wel. Mag ik een heel groot applaus voor deze drie sprekers? We hebben het nog niet helemaal opgelost, maar we zijn wel weer een stukje verder gekomen. En gelukkig hebben we Kitty die ook nog wat gaat reflecteren op deze ideeën en ook op de ideeën van de FNV. Dus we doen even een kleine change, maar dank jullie wel. Dank je wel, Julia. En dank jullie allemaal voor de bijdrage over dit complexe onderwerp, waarvan ik één ding heb meegekregen. Je moet heel goed naar elkaar luisteren, wil je begrijpen wat de ander bedoelt.